Ja, misschien dat kwam tussen maar dik bij in een line-up. Nee, omdat mijn leeskrant is de. Gisteren was zaterdag 30 november. Mijn leeskrant is de. Dat is de die met dong. Mijn wikina moest die maand en dat was aanko op 1 meer. Was aanko op 1 meer. Ik dacht alweer een leugen. Dus a heer ting. A heer ting. Kan je hem check even. A heer ting. Chan illo unu sranamatak demo bouw een broodje gua quarantaine gua Guyana. Akranti ja. Duka akranti ja. Zita. Duka akranti ja. Akranti ja. Akranti ja. No mita kere akranti ja. Akranti de ilmi anu era. Akranti de ilmi anu. Dus na artikel is milis is de satra. Gisteren was 30 november 2024. Dat me lees een artikel is in kranti is de. Dat de mi go dong moest de mante mi wiki wa mina wa mante net im nesrip constant mi wiki afijn tussen lees voor leesie. Drie leesie dat me wakke check. De kranti schreef geen quarantainebrug tijdens huidige regeerperiode. Santoki en Ali houden zich niet aan beloftes. Maar a herting de mij potu in een model dat broodje opbouw voor quarantaine gua Guyana. A krantikong is de adoro na een artikel dat a ini. Dus mensen van hieruit mi bewante dat alles masambe wakana denki taki broodje opbouw gua Guyana. Dang demo furu nu kondre. A kranti soort dit hoor. Noor Mohammed. No wangi prijs over sang schreef, maar attack wel want toesani en de man berust dingen tapsa de bentakitaki broodje no bouw in een regeertermijn disi. Zo ook toe de man schreef in een semkrant disi dat de o rehabiliteer 6 kilometer aan wegen voor Jenny naar Kopenhagenbrug gota hinar maar 6 kilometer. If the man rehabiliteer 6 kilometer, dan Kopenhagen op 6 kilometer voor city one. Teef broodje kilometer, zeg maar 91 committee 101 of zo. Dat is meer dan 6 kilometer. Te kom baka in Hamilton. Saka ingekondre, Saka Inverness, Saka Mooi. De absa a totaal hoeveel aantal kilometers zijn Noor Mohammed takia zo sang a media schreef poti. Alweer een leugen. Alweer een grove leugen. Dus 25 mei 2025 mi ben doan beroep tapukba. U boor vroeku. U beetje gaat het weer moeten houden zodat we stem die veranderen, man. Dit kan niet zo door blijven gaan, man. Nee, absoluut niet. Absoluut niet. Goeiedag. Absoluut niet, man. Nee. Absoluut niet. Daarom kom ik bij Poti dat we toch gewoon. Als we nog drugs zakken eten, want we zijn net 2:45. Ja, toch. Als we nog... Dus mevrouw Chilipsing, ik kan je begrijpen dat het een liegcontest is. Het is een liegcontest. Op school leerde je vrouw je zeggen liegen. Je noemt dat jokken, liegen, hij liegt. Dus als er een liegcontest, dan gaan we regeren die sans doen. En als je nu is dat meneer Somohajo moest zijn kantoorruimte opruimen. Daar op het complex van Busa moest hij zijn kantoorruimte opruimen. En toch, een woordvoerder voor president Ikontaki, er is niks aan de hand. Dus in feite mocht die man aanblijven. Maar intussen heeft Somohajo zijn kantoor al ontruimd, omdat
Weet je waarom? If amano kies opdracht voor hem, akantor op. Ano doen toch? Sommige hadden op een maand gewoon dat begin akantor op voor één lidstaat adviseur. Papa complex voor Bisa. Pe een boy ben de minister. Je begrijpt? En want tijdje als een pleegbaar. En wie is van of om eerlijk te zijn, president, een ministeriepost dat je toch, na baby's hem organiseert verkiezing. Uno met Nesco foutje, dus laten wij uiterlijk december weten, vandaag is 1 december, laten wij uiterlijk weten, december, liever de eerste week dan de tweede week. We willen weten wie daar de schepter gaat zwaaien. Want nou een belangrijk post. Na post sam organiseren verkiezingen in Suriname voor alles aan wakker, eerlijk en oprecht. Uit ten je via school. Uit Doru. Goedemiddag. Ja, goedemiddag Sherida Etnel. Hoe gaat het daar bij jullie? Doru Kriton. Ze zijn allemaal bloedzuiger. Ik dank de Heer dat ik in Nederland woon. Ja, ik kan je begrijpen wanneer die Kriton. Omdat dat beschrijft de regering die ze onder leiding van mijn president. Dat beschrijft abewango na was moesjes go kies des man was soort model voor diaspora. En dat is een lukking. Kijk, in Nederland die president bego dape Chandrika Passasantoki, daar bego dape. De abin denkt dat die win pas volgens eng abo de gehemel daar. Maar juist dape de soren tap sabe taki van regering die street af en die atri aan. Dus dape agositaki boy, mi ben denk dat ik een beetje naar Holland. Zie je dat hij meer naar Nederland gaat? Hij gaat toch niet meer naar Nederland? Ja toch? Jullie moeten goed kijken. Mijn president negomoro naar Nederland. Omdat G1 aan ook is van goede behandeling. En G1 aan stuiten tegen een blinde muur. Het is zo ja. Als je eerlijk en oprecht bent, like feit taki bodu, dan zou het wel anders zijn ja. Er is een klant. Oh ja, na familie dat beter. Ja. Dus Nederland heeft hem door en God ook. Let maar op bro. Hij krijgt zijn straf. Ja, middag mevrouw Sanvliet. Ja, dus door om gewoon weg eerlijk te zijn. Er is nog maar een paar maanden en toch durft die man bepaalde handelingen te plegen voor jouw volk hoop. Let wel, aan mijn contact over van $750. Let wel elk Surinamer. No maar, als dat nou een flauwe. Als dat nou een flauwe. Je begrijpt het, omdat Luku. In het begin. If you do niks. Dat einde van het, en not de haalbaar toch man. Je begrijpt het, en per mijn president met steken laten vallen. A woningbouwproject NDP. Ben chakong in een systeem voor Suriname. A woningbouwproject sa boten ben chakong in een systeem voor Suriname. Lugu, vandaag Michua live food dada anga Eli Cultuur TV. De mango film sabaku project. Pe boten ben setgi doktoren, juffrouwen, brandweerlieden, school. A project dat nodig de man tekelijk van soort landen nodig. Terwijl bepaalde gebieden op stroomdraadpaal, lantaarnpaal. Je sabi to, maar nu ook nog boten pa complex. Omdat dat complex, nou een complex boten ze bosetgi, brandweerman scooter zodat die tatra je vrouw. De regering is daar kon en we pak niks aan te aanzien voor dat. Maar de regering is kon sa doen wel, de man petwa orgas aan boy of serie en dat project dat de man kan in penem. De regering gaat voegen in een systeem dat elkaar den bouwde also die afvolk. Maar aan afvolk, waarom de also te kosten zoveel dus euro? Ja man. De also zijn bouw naar Penem dape. Penem. Waarom de also dat die mi kan tegen dat kan zoveel dus euro? Jullie kwam chilanti maar zei kies 10.000. Inoma los zo also af. You normaal los zo also af. Im de one directeur of onderdirecteur
Dat je kiest bijvoorbeeld, want Chawa Dusun, dat kan de ik aan los af. Maar zo'n directeur of minister in Saranana Paiman. Zo'n onderdirecteur Saranana Paiman. Vooral vast van Kondre draai. Saranana draai geef een systeem pe bijna alles maar Paiman. Zelfs voor mensen die kies pensioen aan UV. Je hebt Paiman bank. Omdat het systeem neerrookelijk voor die NDP bende. NDP te no man no be go do Paiman na man pensioen man. Man ne ko len money. Ame libi van monati. Ino ma blame de man omdat de man kom uit aan monati. Sa de me kies lek pensioen man. Maar je kies wel, omdat na staatmoney, ja toch? Dus daarom ik die agua Nederland, de man blackmail in dat pin. En daar is je agua trapres nu, elo India. Mensen die betekenen ook bij container moeten India gaan voeden, unonyang. Weet je waarom? Omdat die COVID-19 bende, de man tekwa aantal vaccins voor India en wie ha ook een aantal af waaronder transrif, baf leveren man toe terug. Dus mensen, letten jullie wel goed op hoor. Nou, corona, nee, kijk. Corona, Chan moet één ding weten en zijn confuntjes dat corona na gado e beschermen. En nou presief corona poepé de uniek. Ja toch, maar unes pananga de handeling omdat Gideman de donatie corona in politiek verband uno Libië sterf uit. Nee, no, corona no sterf uit. Corona no sterf uit. Corona no doet niks tegenover de regering die het drijven aan Kondres Ranang voor kies de behandeling is. Dus unes pananga sa de man doen. Maar het feit is dat in realiteit moestaken toch. Het is zo werkelijk. Asade. Ja toch. Je jaren president Mipa. Je jaren heb je gezegd. Famoni de zo, famoni de zo, famoni de zo. Maar op Obaka, je vergader in de Nationale Assemblée. Dat je actie aan de Nationale Assemblée 800 miljoen SRD. Voor pas bij in die begroting. Terwijl in een jaar reden waren er zoveel journalisten voor jou. En na Yusref contacte uit je eigen move aan de keren. Na president, na Yusref contacte, let wel. Yusref contacte famoni de zo, macro projecten, zo. Maar een week daarna, dat we vergaderen in ADNA, Assemblée, dat je actie ADNA 800 miljoen SRD. Amon dat die, aan ADNA oppaien, volk oppaien. Let wel, de actie van begrotingsbehandeling in het DNA, naar volk epaya gelakt, uno epaya gelakt. Ja toch, dus al die kleine gelden dat je doen, like ambtenaar, like sociaal zwakkeren, like mensen met een beperking, je teken bakken naar uno op een of andere manier. En dat vind ik niet goed van jou als president. Ja toch, er zijn andere kanalen pinpoering. Ja toch, er zijn andere kanalen pinpoering. Zolang je jouw chimoni, dan cambio e opa dala. Zolang je gi afolo kwam chimoni, wenkri prijs, desni se bige langa stif nanga pen. Trawenkri etap speciaal voor open prijs. En jullie komen praten over een stabiele wisselkoers. Nee, no een koers no stabiel, want die bouwt Aliba Kondre aan 23. Dus is te begrijpen, en als je niet begrijpt, 1 en 1 is 2, 0 plus 1 is 0, 1 plus 0 is 1. Bovenus maar was scoren, maar de sapsana santi. 0 plus 1 is 0. Als je 0 hebt, hoe kan je 1 hebben voor atro 1? Als je 1 hebt, dan je hebt 0. Eta 1, want je hebt al 1. Je begrijpt toch? Dus maar ik zo graag dat we wakabakawa aantal is masang de gezonde volledig willen kiezen go aan een verkeerde pad. Iedereen voelt het. Amoni man samen de vraag en money nee geeft zo makkelijk meer uit als toen. Apje Hosselman die bij draai loon toe aan een money zo makkelijk als toen nee doen zo moro. Iedereen voelt het.
A brandweerman die bij Abwam Ching vrij spelen in money, schreef draai kraan tapu. Net zo ook een scoutu samen bij vrij money naar een soldati of een MP of een douane. Allemaal draai de kraan tapu op een of andere manier. Omdat alles aan kon strem, hossel nee waka. Is dat beter? Coroni, wat geluk ete. Trouwens, met de live toch, hoe schreef je om je wat stop en bij kokos olive unuto. A olive coroni na uniek na speciaal. Dus we gaan sera kronte olive na honing. Dat nou een geschenk sagadoji coroni. En daarom ik met dat hier keren in normaal pina coroni tegenover uw productie. Ik kan straf uno tegenover wat aantal zaken, lekker infrastructuur, bepaalde projecten samen initiëren dat une je coroni. Maar une spang, a jure kon, dat toe saba jure kon. En dat unoboan juist. Wan president, if je net aan kondre moro, u maakt dan de bunanga you. Ja toch, in om de wan president, dat tien net aan kondre moro, tushi je kon, moest haar churi nee. We want dat winst wij make fout, in om make toemsi biggie fout. Begrijpt u? En mi halve aantal sanikong in de life voor me, dan nu next, nooit gerealiseerd in de next. Ik zou stoppen, maar ik me normaal stop. En ik kan jullie wijzen, elke dag rijden er grote vrachtwagens met 12 file vanuit Apura naar Nikeri. Die zijn coroni. Apassi broko constant. Apassi broko marak. Apassi no abi in. Hey. Trouwens, met de live wil je toch in de achtergrond. Het zijn die zware materialen. Dan begint af 12 wiel, 14 wiel, 18 wiel. De meereepse in coroni. Dat zo'n broko pasik ba. Go liever achterin naar Nikeri. En mevrouw Harit Ramdin, assembleelid van Nikeri. Je hebt zoveel gebaar in het begin over die grote trucks. Ze rijden papa se pora passie. Vandaag aan de dag hoor ik je niks meer zeggen. Hoor je niks meer zeggen omtrent zoiets. Daarom ik solliciteer actieschrift aftak. Maar ze gaan doen tegen sollicitatie je actieschrift aftak. Je mag gezegd dat ik grondtap no praten aan leti. Trama op je eigen mening over zaken. Maar om eerlijk te zijn, de regering is val. De regering is val. Er komt geen enkel brug daar bij de Quarantijnrivier naar Guyana toe. Er komt geen enkel brug. Maar mijn president was iemand die altijd zei op podia over Abroki sa Ogodape, sa Ochalibi, sa overbind wat historische systeem. Er komt geen brug. Zie je? Dus alle de keer man, samen ben de in een spanning. Dat broodje op, kan dit gerust zijn. Jullie mogen gerust zijn hoor. Jullie mogen gerust zijn. Ik heb weer een klant. Jullie mogen gerust zijn hoor. Welkom pa. Je mag dat kijken. Je mag dat komen nog. Maar men niet denken aan het hoor. Doe je zo? Doe zo nou. Maar waan geleden sa ini. Next zo daar ini. Nee maar vaak te je ere bakaswa wagi. Abalam pris ibatikan masanita. Ja. Want afaya fi zijn dat net apu. Ja. Ja. Maar anano afaya lek feta ki maar. Edua roko. Was het park ja. Als je de furo, dan lijkt je, is dat de man die doodlopend weg toch? Ja. Daar landt hij op een soort glitter, visje. Europa, dan heb je een soort lamp op elkaar. Want je was niet meer op je agent. De winter, dan ga je dat bakawa ja. Akrimora apa sama di tapi nunggu. Ja, dus
een aantal zaken zijn kaart aan in een propaganda team via P. Dat wil ik volk mogen toets om men heeft de standaard president Chandrika Persaud Santokhi realiseren. Als mens moeten we niet alleen maar gaan kijken of luisteren wat men ons zegt. Je hebt ook je eigen verstand. Je moet ook kunnen gaan analyseren van, heeft hij daadwerkelijk huizen gebouwd? Heeft hij de kinderen daadwerkelijk geholpen met een stuk grond? Want dat heeft hij toch gezegd. Thuis door alles corruptie of alapching of pisjarif bouwen. Heeft hij dat ook gedaan? Hij heeft wel gedaan. Hij kon komen 100 hectare naar Pamaroom, naar Oost-West. En die organisatie naar Kopenhagen, Stikt en Planet, om men 200 hectare. Maar nu was corruptie. A jeugd mensen zijn ook stem dadelijk. Nu hebben we nog kies van grond papieren. De grond papieren rijk uit Israël na zoveel volwassenen maar ego. Ik heb nergens kunnen zien dat Agua Mungo of Agua Nikeri of Paramaribo dat kar a jeugd ze hebben a leeftijd voor 18 jaar. Ze mag oude ID-kaart ikba, dat geeft hem tjoan persiel. Met bereidsverklaring. Nu een prijs aan het doen. Maar dat hebben we beloofd in een campagne toch. Dus mensen, we moeten opletten zijn dat unamlop wan partij, umlop wan beleid van partij voor, per onelijk volk a profijt ervan. Unamlop wan partij, omdat hij sasmadaki we arkele kwam pokai, we nabootsen, nee, delekis masam kan toestaki, no, saya tak dat pe anu true, wan modellen de sorry. Je hebt archieven om terug te gaan. Je begrijpt toch? En vaak genoeg ga je mensen hebben, Sandina Partij dat die, en nog de eerste naar Sayetaki. Is te begrijpen? Is te begrijpen? Want je bent niet bij de VAP, je bent niet bij de ABOP, je bent niet bij de NDP, je bent nergens. Maar we komen op G, onrecht, sang, want tek abra over Sranang. En unoan laten toe. Unoan laten toe. Unoan meki, wan beleid sang, die gebaseerd op leugen, bedrog, wrog, haat, kon teka konderis abra. U kondre no de boom, dem chinfu no voor de opboom. We zullen celiba in no gomboom. Dus daarom kom ik tegen u altijd dat ik go live, moeten jullie vaak gaan luisteren naar mijn woorden die ik uitspreek. Dan moest ik ook lukken dat go live. Ik heb het direct om live elke dag te gaan, mijn lange onderwerp. Jij kan het misschien niet doen, want als jij live gaat, zei je taki. Waarover ga jij praten dan? Je leest niet, je luistert niet. Je lukt no man, dat is wat je doet, je lukt. Maar ik lees, ik luister en ik zie. Ik kan niet go boenen als ranang. En regeren zijn best doen onder de voetbal als we adin. Petje af. De make foto, want waar er mensen werken worden een foto gemaakt. Maar deze mannen hebben geen foto gemaakt. De blunder. Na blunder tap blunder. Dan mag je van VAP zijn. Je mag daar blijven, geen probleem. Maar dan maak me naar een kies strobi dadelijk de verkiezingen door. Omdat je schrijft veel viering. If you want een project voor VAP, de lang blij. Maar no eens voor wie, voor de bij naar you. Omdat ayu wagi, anogi stranang, anogi koroni, anogi masal, agi ik de andere stick. Voor jaar lang, als we money IMF leni, niet eens maar afufa passief koroni inomeki, niet eens een deel voor passief koroni inomeki. Voor jaar lang, look at money IMF gi, IDB, Wereldbank, Carcom, inobona also in one district. Je go claim, also san bogba, fu mansang, ab den boka voor project. Dat ik rekeren je go anga, at de man, en de man ook erbij werken mee. Omdat je door fenomen zat in de rokoving voor contact naar de regering bouwde of zo. Geen enkele huizen heeft deze regering gebouwd. Geen enkel kippenhok of doksenhok. Tegen jouw politieke partij die regeer mag, in de maak kritiek. Je doet moest nooit geland en volk. Je verstaat toch?
vandaag wil ik niet praten over dat ding van het huis van Coroni. Omdat ik vind dat hij heeft nog een project voor zichzelf. En dat mijn leasing kan dat 23 kisma. Zij tandape. Ze moet kiezen zorg. Dat is een vrij grote groep, ja. Want zorg naar alle die. En dat men vindt het erg dat u abi smaja zo san kan fita giding des ma roko en toch de ne doen. Men vindt het kwalijk dat u abi sma sang ding koroni san kan fita fulan die pai des ma. En daarom zeg ik altijd, pe ons nap juice refu nek napu. We snap contract juice refi. Lek van verkiezingen kon dadelijk, we snap contract juice ref dadelijk. Is erg. Ik kan regering die organiseren verkiezingen netjes, correct. En hoe zo wacht je uitslag. En afvolk bepaal suma awani draaien kondre baka. En dan corruptieve praktijken nog vindt precies in een telling, zowel als stem alassani. En mijn roep strana op, wala malasa ego juwan verandering, ju generatie, hoe kinderen, hoe de opletten naar verkiezingen die zo horen strana, a jaar deko, hoe de opletten, hoe de nonchalant, hoe de gulabaka money. We altijd weten dat corona is stem voor money. Afro zijn die zei commissaris wanshi opletten worden voor luku voor sanosa au district sanode ten acceptabel. Hoe de voorbereid ook dat corona. Want walo massa ik kan corona consukuf corona stem gine partij. Ik kan als moesjes dat corona stem gine money. We willen luku den traprespe hoe DPW moet komen. En voor de opletten voor Ramon Lopsa. Dat na mi bosko pusa mi wan tego no. Ja man, unom liple krabunanga hagunang osrefi insranang. Waar geen tijd van kondre, anom denk zo ook toe. Je kan geen enkel land kopen, je kan een eiland kopen. Een eiland kan je kopen, je kan geen land kopen. Als je in Nederland woont, a Osafju, a Jari Pei, a Osodene Tapa, Nofju, a Neroko, Pef Holland, Holland ha eigendom, no? Holland ha eigendom, no? Holland Pego Sufuru, a Mafotaki, alalis no motujo pimpli na Holland Wego. De map eigendom grono. A Osafju, a kan bigile kwan palesa, Osafju, a doti dati, goduan sanenta pusuma da yo verstaan. Dat je verstaan. Stranang, we maken en we breken dat doti van kondre. Kondre doti. Kondre doti. Ai. Het was een korte live. En ik kan lichten wat aantal tori eten toe. Maar ik wil horen live dit voor ayu dit is zo. En we overweeg tegen no. Overweeg sami tegono. Overweeg sami taktide in haar life. Haar life wordt de gebaseerd op de lie voor haar regering die zie. Begrijpt wel? Abob schreef dat de gevrijwaard. Abob is ook niet gevrijwaard. Abob zit ook in deze regering. Sommige harjo, je bent ook niet gevrijwaard. No, anefi wordt hij kala. Sekim sekifa koti. Afushi tak ina begin udwalo sananga volk. In voordeel ju partij en o partijsma. Unogi ne in voordeel giland en volk. Ugisan in voordeel die unu partij en unusma. En tina die abet fukar ma bijiroko. En trobi fadong bouw mindri. Vandaag aan de dag, a wet voor Karna, Sagado Abi Iroko Mindri, de coalitiepartij onderling,
dat u begeeft aan ons schrijf nou. Nou, dus nou die verkiezing hoor, dat fiti begeeft om minder nou. Een wet voor karma. Maar heer ting, in de afgelopen jaren dus doen, u doe leka bij Gobunanga Uno, lek partijgenoot onderling, ja toch, coalitie maar onderling, dan nou de fisti dat die ekadoro. De wet van karma. Not udu giland en volk du usto in a 4,5 jaar. Udu sanji u partij en a smaf uno. Sang udu di saranang sang niks en aantal niks. Jullie hebben totaal niks gedaan voor Suriname. Lukubong, u kost een NDP-regering. En als ik zo zeg, dan word ik maar een NDP'er. Met tak jabalesa furbu abau oso, abau skoro, abau bigi atosa awanika. Ube bartaki, ja, maar die kofe fadong, die kofe bari, dat puba vangis ma op. Dus we nog presi, pedes ma botang, atef COVID. Kijk maar naar de binnenstad van mooi. Kijk maar, kijk maar, dat VP, you, ego actie, you achterban, taki. De regering is verdiend van kans baka. Ineens schenk VP boy. Vooral van jullie naar loye lom sagwa nikeri. Den keer man tegen ik batok in het Torif Albina. Luku jus ma fossi gawan trapresi toch. De man tegen toch. Luku jus ma fossi gawan trapresi toch. Na poti kadensi. Baf go pet VP. Fu bepalen zijn eerste team mungo. Da fishi. Libis mana ai fushi den santi. Una ai fushi den santi. Una ai fushi den santi. Tika desi wan sanger baf gopet VAP voor stroom en de optimaal in een gebied dape en water enzovoorts enzovoorts. Maar je na VP a tweede man baka president. Denk je no man, denk je no bigi bravo, denk je no VP. No man om konten mi next. If you no afstand politiek gawan si. If you want pokai, sas mataki etak baka gawan si. If you want my euro and script if you normalisi, tak gewoon, tak tempo avancer. Luku boom, zei sa. Boten se ben tak is na maar frigiti snel. Mi hoop una frigiti snel in a jaar disi sa e kong. U fira kes sweetie. Horu se vele, ta jari opo. Mi hoop una frigiti lek verbouwd taki. Tak sana maar. Jullie vergeten snel. Dan go terug in den ting sa regering is met Sande Lono. We beëindigen live. Er zijn zaken te bespreken tot die live. Maar we horen het dus zo. Kort, bondig en zakelijk. Van hieruit. Met bar alles maar shoot ook die aan voor elkaar live. Desma zou voor elkaar live ook toe later. U pluis a live uit, u pluis een boek uit. U luister goed naar de woorden, u go verifiër if het true. Dan ben je voor Tamara Baka. Want je zonde baka na, Tamara Munde Rokode. Hoor ze veilig. All the best.